Goedenavond allemaal. We gaan hier totaal iets anders doen. Normaal gesproken was eigenlijk de bedoeling om alleen maar tripjes te doen. Maar ik zag van de week wat op YouTube, op Facebook, whatever, ergens. En dat waren hamburgerfries. En het zag er onwijs ranzig uit. Maar ik probeer graag dingen met eten. En ik had echt zoiets van, weet je wat? Ik ga het gewoon proberen. Dus daar ben ik ondertussen al wat mee begonnen. Ik heb er al een paar gemaakt van tevoren. Ligt er nog eentje klaar om gemaakt te worden? Ik heb de cheeseburger. Dat is ook cheeseburger. Deze is een echte. Platgedrukt al. Komt natuurlijk bij de goud driepoot vandaan, uiteraard. De eigeel om het vast te maken. En uiteraard mijn eigen gemaakte paneermeel. Gewoon normaal paneermeel met wat kruiden erin om het geel wat lekkerder te maken. Waarschijnlijk is het niet te vreten, maar ik ben erg benieuwd. Het zag er ranzig uit. Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik er nu mee bezig ben. En het helemaal niet ranzig uitziet. Sterker nog, ik krijg er gewoon honger van. Maar ik ben erg benieuwd. Dus we gaan de frituurpan aanslingeren. En we gaan het meemaken. Dit is het eindresultaat van het paneren. Het is best een smerig werkje, want de burgers willen ook graag uit elkaar vallen. Dus ik ben continu bezig om alles bij elkaar te houden. De frietpan staat ondertussen goed op te warmen. Die is volgens mij bijna klaar. Dus we gaan het zien. Ze gaan zo de frietpan in. En de patatpan of de frituurpan of hoe je het wil noemen. En ik ben erg benieuwd. Daar gaan de eerste schatjes. Hamburger fries, hamburger fries. Deep fried hamburger, hamburger fries. Je vet wordt er overigens wel ontzettend smerig van. Echt ontzettend smerig. Maar ik ben erg benieuwd. Voorlopig gaat hij lekker. Oh, er komt een heerlijke lucht vanaf. Geur YouTube. Nee, helaas. Ik ben zeer benieuwd naar het eindresultaat. Ze zullen niet al te lang hoeven. We gaan het zo mee maken. Kijk, ze staan. Zoals ik al zei, die vet wordt er echt ontzettend smerig van. Echt ontzettend smerig. Dit was gewoon vet. Nou, niet meer. Zal ik er alvast. Nee, we gaan even in de woonkamer zitten om een hapje te eten. Gaat hij? Ik ben erg benieuwd. Erg lekker. Kleine tip, gebruik geen gekruid paneermeel. Daar zit het gewoon ook smaak aan de burger zelf. Maar het is erg lekker. Maar gaan we zeker vaker doen. Aanradertje. Lekker. Tot de volgende keer.